Het wetter staat hier in de Balse Veert nog altijd heeg. En het hege wetter zal eerst ik nog wel even blijven. En de komende dagen er valt toch weer wetter. Ik denk tussen van de morgen en tijdens de morgen zijn 12 en 18 mm. Wel, joen en vannacht, het is al Westervier. Rijn, lichte Rijn. En de temperatuur zit tussen de 4 en de 6 graden. Maar ik werd een hudde wien, alleen nog dan uit het zuidwesten waai, letter vannacht zuidwest en west. Morgen, een dag met bewolking, meest bewolkt. Misschien is even een beetje zinnen, met name in het kust- en waardgebied. En verder buien, maar kon eens op hagel, misschien letterlijk wat tonger. Maar ik kon eens op wind zitten. Ja, de temperaturen 8 of 9 graden. En de wind uit het westen tot noordwesten waait, daar is hij weer. Het ontzwarmig in het kust- en waardgebied. Dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht nog altijd in die hut ontzwarmige wind. En nog altijd een paar buien. Snijn, een dag mooi op een nijs 8 of 9 graden. Een dag mooi wat zinnen, maar regelmatig zinnen. Maar ik kon eens nog op een enkel buiken. En de wind uit het noordwesten waai, die is matig en krachtig, blijft dus stevig. We zeggen vooruit, manje, een dag mooi uit een trogrijn of lichte rijn. En een temperatuur om bij de 8 graden heen. Maar dan komt het tijdens in Waasje, dan heb ik het op 2 droege dagen, op tijdens redelijk wat zinnen, op Waasje meest bewolkt. En ik dan hege temperaturen om bij de 8 graden heen. We maken hem aan, maar weer even in het Waasje.